Het wie het prachtig waar voor de bevrijdingsdag hier in Ljouwert. Mooi waar, een lekkere temperatuur, prima. Er kwam stadig gewoon wat meer bewolking, maar die bewolking vormt de grens mooi op mildere lucht, warmer waar. En dat zullen we merken de komende dagen. Joen en vannacht, het is een stuk minder koud als de aanroende nacht. De aanroende nacht hier op een soort plekken zelfs 1 of 2 graden frost. Maar skeer voor de planten, voor de boeren onderhoren. En als we het nou vannacht zeggen, dan hebben we het dan 5, 6 graden. Nou steeds maar op het Vestloon 4 van 7 graden, op de Eiloon 9 graden. Er is bewolking, maar het klaart het stadig gewoon meer en meer op. En dan hebben we het nog net hand hoe de wind, die is er haast net. En die komt uit het zuiden en zuidoosten waai. Ja, en dan zetten we terug naar morgen. Dat wordt al een warme dag. Een warme dag met flink wat zinnen. Ik nog wel een beetje bewolking. En de temperaturen morgen, ik denk zat tussen de 21 en 23 graden. Een complete simmerdag. Simmerwarmte, maar de wind uit het zuiden en zuidoosten waait. En die is zwak of matig. In de joentijd is nog altijd zo'n jontje of 20 graden. Leuk voor de barbecue. Maar dan het weekend. Dus het fruitsjoch. Op sneeuw een volle, warme simmerdag met zo'n 26, 27 graden gemiddeld en de zinnen erbij. Goed voor de barbecue, goed voor het stroom, goed voor alle simmeractiviteiten. En leuk voor de watersport, maar een matig en vrij krachtige wind. En in de joentijd is het nog altijd zo'n 23 graden. Op sneeuw net oors, een matig en vrij krachtige wind. De zinnen erbij en zo'n 26 kan ik maar gemaakt nog 27 graden worden. En op maandag zo'n 23 graden en dan hebben we in de joentijd in de nacht kans op een bui. We moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.